Zo beste mensen, de sfeer hier op zaterdag. Natuurlijk Vestrock editie. Zo, hier even de sfeer. Het is nog maar het begin van de namiddag. Hè. Zo, de Hensestraat. Hier volle bak, zowel de terrassen, maar ook de kermis. Hè. Zo, we geven hier de beelden, dus de kermis is open. Het is momenteel 20 voor 3. Ik ga ook even gaan kijken daar aan de bierkaai.